en Q. U spreekt met Henriette van Kampen. Van de Reunkummerleeszaal, juist, ja. Ik weet niet waar u op het moment mee bezig bent op uw bureau, jongeman. Maar er wordt hier naast mij op 4 ingebroken. Jawel, ja. Ze zijn met man en macht bezig in te laden. Er staat een auto op de oprit. En de eigenaar zelf is daar niet thuis. Wat ze inladen, ga ik vragen. Ik bemoei me er verder niet mee. Maar er staat antiek genoeg en er hangen schilderijen te over. Rembrandts en Vermeeren. Rembrandts en Vermeeren, ja. Te laat. Ja, hier nog een slokje koffie voordat je die kant op gaat? Ja, dat kennen we nog wel even. Dus. Alsjeblieft. Kijk eens. Ja. Ah, dus wat meer suiker ingekend. Ja. Vergeet je lamp niet. Hier. Ja, dankjewel. Wat is dat? Wat gebeurt, Harry? Hey, Billy. Het eeuwfeest heet hier heel speciaal en in het bijzonder welkom de heer Nudde, adjudant van politie. De politie is een van die instellingen waar we in de komende weken op zullen moeten en ook zullen kunnen geschoten op de Rijksstraatweg. 2 agenten neergeschoten op de Rijksstraatweg. Dat was het dan, geloof ik. Oh ja,
Ik heb hier nog een verzoekje van de Runkumse amateurtoneelvereniging Zakken Halen. Zij hebben Germanen nodig en ook Germaanse danseressen. En decors, schilders en bouwers. Ik geloof dat we nu maar beter de vergadering kunnen gaan besluiten. Hier en daar vertrekt al iemand. 10:30, bel naar huis als ze er al is. Eeuwfeest. Iedereen zit onder zijn nek in het eeuwfeest. Het is een epidemie. Charles en ik zullen alles moeten doen om het hoofd boven water te houden. Trouwens, ik verdenk hem ervan dat hij met de politie onder één hoedje heeft gespeeld. Ik kwam de vergadering binnen, maakte meteen rechtsomkeer. Het is een duivelse list. Ik denk dat ik dat ook eens doe. Ik maak een afspraak met mijn secretaresse, onverwacht telefoontje of zo. Ik vraag hier nou even aan de conciërge of je mag bellen. Ja, wie schiet er nou in godsnaam op de politie? Dat was ik niet, man. Dat heeft Gerard gedaan. Schiet jij nou maar op. Versteek nou te bellen, zak. Hou op met je gezak. Waar? Wat denk je? De wagen heeft een kapotte zijruit. Als we verdomme dit niet bedacht hadden wat we nou doen, zaten jullie nou hartstikke klem. Alles moet eerst uit de wagen. Heeft jouw Gerard anders ook bedacht? Ga jij nou maar door, wij zijn ook zover. Alles is safe, alles wordt opgeborgen. Gaat het wel? Waar is Gerard? Je Marta aan de lijn? Wat is dat? Weet ik veel. Waarom? Wat is er? Kinderen, zolder. Ik hoor kinderen. Hou op, er zitten kinderen op de lijn. Verdomme kaffer. Oh, dag ome Gerrit. Tot ziens, hè. Ja, dag. Wat bijzonders. Oh. Daar, het hangt er nog. Natuurlijk, lelijk. Maar dat was goed. Luiken. Op hoeveel schat u de hele verzameling, mevrouw, als u als kunster vragen mag? 2 miljoen. Nou, wat zei die ene man, Wilbur? Wie schiet er op? Ook de politie. We schieten nou in godsnaam op de politie. Nou, vooruit. Wie? Als ze niet bedacht hadden wat ze bedacht hadden, dan zaten ze nou mooi klem, zei ze. Gerard. Gerard had het bedacht. Het hoeft niet zonder meer dodelijk te zijn, adjudant Mudde. Ik opereer hem vannacht nog. U opereert hem vannacht nog? Ja. Heeft de kogel de hersenen niet vitaal gekwetst? Hij kan geluk hebben. Zo'n jonge jongen. Hij is pas 26. En hij heeft zijn eigen pas verloofd. Laat hij 27 wezen. Drak, jij rijdt voor de ambulance uit, hè? Tot bij het ziekenhuis. Ik ga naar de villa. Ja, er is vannacht nog ergens ingebroken ook. Komt allemaal tegelijk, rampen en misdaden. Je wordt nog opgevreten van de muggen. Nou, voor enige miljoen is er ontvreemd. Wat, dokter? Ja, laat mevrouw van Kampen eens even dat kettingje zien dat we boven gevonden hebben. Het is een polskettingje met een monogram. We wouden vragen of u dat misschien herkent. Kijk, de eerste letters van een naam. A, de L, maar de familie heet Beentjes. Ik wil naar huis. Ik heb alles gezegd. Ja. De kleur van de auto weet u zeker? Nee, Nee, niet zeker. Maar grijs. Grijs-grauw of toch wel iets van die aard. ik heb maar een glimp gezien, man. Een glimp. Dank u wel voor uw medewerking, mevrouw van Kampen.
mijn man, sla toe, doorsteek mij met uw dolk, opdat ik voor u sterf. En mijn geliefde volk, sla af dit blonde hoofd. Koffie met chocoladesprits? Ja, alsjeblieft. Bij me een krant. Nee, ik kan niet. Het is voor abonnees. Hier heb je een gulden. Ga maar naar gezet. Nee, dat kan ik echt niet doen. Het is mijn eerste dag en ik weet niet hoeveel ik erover hou. Zeur nog niet. Hier, die gulden mag gehouden. Nee, Ga ik maar naar kan gezet. echt niet. Patroon daar? Victor? Nee, ik heb hem niet gezien. Ik denk niet dat hij er is. En de veewagen staat er ook niet. Ik geloof dat hij met de paarden naar de renbaan is. Maar maandag was alles dus nog onaangeroerd. Toen hing alles er nog, hè? Ja, voor zover ik het kon bekijken, wel ja. Kijk, want ik loop ze er altijd even achterna, hè. Want als je zo'n verzameling nou zo jaar in jaar uit ziet groeien, dan zijn ze je toch eigenlijk altijd allemaal even lief, is het niet zo? En nou vanmorgen, oh, weg, uit de lijst gesneden. Oh, en ik denk bij mezelf, nou, dat hebben mevrouw en ik nu zoveel jaren lang ontzien. Nu ja, haar zal het misschien wel minder doen, denk ik. Hoezo? Hoezo zal het mevrouw Beentjes minder doen? Nou, ze zijn van elkaar af. Gescheiden. Al 3 jaar, jazeker. En het was van hem, hoor. Allemaal. Dat lag allemaal vast, zwart op wit. Ja, hij is nou getrouwd met de Chinese. Oh, dat is dat portret boven de haard. Mooi stuk. Dat portret. Ja. Zo, dat is dus mevrouw Beentjes de tweede. Ja, daar zit hij nou mee in Portugal. En mevrouw Beentjes de eerste, hebt u die nog wel eens gezien? Annie de Loo? Annie Beentjes? Of toch nog wel eens een enkele keer? Ja, die is hier nog wel eens een enkel keertje komen logeren in Runkum, ja. Om oude kennissen op te zoeken. Wat voor oude kennissen? Nou, nee, maar dat hoort u niet van mij, hoor. Dat moet u maar ergens anders informeren. Mag ik u misschien even dit polskettingje laten zien? Nee, niet eruit halen. Kijk, het is een monogramkettingje. A de L. Heb u dat gevonden in de woning? Oh. Nou, ik zal u eens wat zeggen. Het kan van alles betekenen, maar het betekent natuurlijk A de Loo. A de Loo? Ja, Annie de Loo. Uit haar meisjesjaren zeker.
geen echt. Is een alarmpistool. Je moet er wel een vergunning voor hebben en die heb ik. Weet je dat hier wespen zitten? En ik schijn een aantrekkingskracht voor die wespen te hebben, zijn. Maar het goed het komt. Die wespen komen op die zoete gaslucht van die pistool af. Ik ga naar mijn avontuur. Wepsen? Zei hij dat? Dat hij met de revolver zo op wepsen schoot? Hij heeft je belazerd. En wat hoorde je dan? Gek geluid. Langs mijn hoofd. Iets van ieuw of pieuw. Lijkt wel een kat. Een wilde kat die jongt. Langs mijn hoofd, maar niet in de struiken. Een ontzettend hardvliegende weps. Ja, een ultrasonisch... kogel. Ja, natuurlijk, een kogel. Die man liep te knallen in het bos. Toen raakte hij je bijna, dat zag hij. Schrok zich rot. Toen kwam hij met die lulsmoes. Oh, sorry. Ja, ga door, ga door. Goedemorgen. Juffrouw Betel... Blom hoor, gewoon Blom. Oh, werkelijk? Ik dacht... Nee, Betelgeest is mijn schrijfstersnaam. Ja, ik zoek een goed boek. Meerdere eigenlijk. Ik logeer bij mijn familie in Runkum en ik mis mijn eigen literatuur. Ik heb een lijst met een nieuwe aanschaf voor u. Als u het goed vindt, dan nestel ik me even. Goedemiddag, juffrouw Blom. Zwaan van de Rijkspolitie. Ik kwam een kleine informatie inwinnen over een bekende van u. Hold it. Zo kwam die? Ja, maar wel een beetje minder spannend. Vlak daar bij die struik, ja. En ik had hem vanochtend al gezien in de manege. Toen vroeg hij naar Victor, naar de eigenaar. Hé, wat ga je nou doen, man? Nou, ik dacht als die vent van achter de struiken schoot, hè, dan blijft er maar een vrij kleine hoek voor de kogel over. Maar als we die kogel nou konden vinden, hè, ergens in een boomstam. Anna Gerarda de Loo, kent u die? Ja, ja. En wanneer hebt u die voor het laatst gezien? Ze heeft bij een kennis van mij gelogeerd. Op mijn verzoek. Ik woon op kamers en die kennis van mij bood aan om haar te laten blijven logeren bij haar. Overdag en 's avonds was ze bij mij. Wie was die kennis? Mevrouw van Kampen. Henriette van Kampen. Hé. Hé, niet doen. Waarom? Dat het een bewijsstuk is, dat moet de politie er zeer vakkundig uitpeuteren. De politie? Nou, dan fotografeer ik het met de voorzetlens. Ja, die heb ik nou weer niet bij me. Dan doe ik het gewoon op 50 centimeter afstand. Dan vergroten we hem uit. Moeten we nou echt naar de politie? Ja, tuurlijk, als de kerels met pistolen gaan schieten en je bijna raken. We gaan er dadelijk heen. Dienen we een officiële aanklacht in. Het is toch pas 4:30? Oh, ja, maar de leeszaal sluit om 5 uur. En ik ben dan nooit klaar, want ik vergeet het altijd. En daarom zet ik de klok een half uur voor. Dan schrik ik van de slagen. Ook een manier. Ah, dankjewel. Mocht je er door? Ja. Mama vraagt hoe laat je thuis komt. Geen idee, schat. Zeg, moet je niet een blokfluit? Nee, ik zit toch niet meer op blokfluit. Al een maand niet meer trouwens. Ik zit er bij de fanfare, bij de tambouretten. Ja, en ik moet nu naar de biep. Oh. Boterhammenworst. Akkie, nou zijn je moeder en ik 17 jaar getrouwd en nog altijd weet ze niet dat ik niet van boterhammenworst hou. Is dit hier die villa? Ja, Drak, daar ben ik weer. Zeg tussen twee haakjes nog eventjes over die rode auto die in Amsterdam gevonden is. Had hij een kapotte zijruit? Ja. Ja, dan moet het hem haast wel zijn, hè? Ja, het is de wagen. Beurders is er van 90% zeker van dat het is. Nee, niks. Geen vingerafdrukken, niks. Er zat alleen maar paardenstront aan de wielen.
vader de stront. Hoe lang duurt het nog daar binnen? Geeft er niet. We kunnen dan mooi ongezien door het ruitje Ponsulda letten. Vast wel tot 11:00. André's vader heeft ook al een paar keer geklaagd. Misschien dat ze dat met die meisjes eerst doen. Anders spreekt ze toch niet om 9:15 af? Natuurlijk. Die moeten nou eerst een half uurtje braaf hupsen en dan mogen ze naar huis. Dan komen de grote pas echt goed aan de buurt. Maar je mag ook naar binnen hoor. Er zit altijd publiek langs de kant. Ja, joh, ga jij nou naar binnen man, dan kan je naar Akkie Zwaan kijken tenminste. Leuk? Ja, dat vind je best leuk. Dat heet liefde, man. Ja, ik let liever op het huis. Ja, ja. De auto van die vent staat er nog altijd. Hoe heet hij ook weer? Fok, Victor Fok. Niels dat die Belg vanochtend naar hem geïnformeerd had. Toen ze de manege uitreed. Hij vroeg naar Fiek. Dat is Victor op zijn Vlaams. Zou je daar zijn kamer hebben? Zou ze daar zitten samen? Ja, of niet natuurlijk. Hé, daar recht tegenover ons zit een vent in die geparkeerde auto. Je ziet hem haast niet. Hij zit doodstil. Laat het stomgordijntje nou hangen, man. Voorzichtig, als hij je kop allemaal voor dat ruitje ziet terwijl het licht hier aan is. Zou het eigenlijk uit moeten doen. Hij ziet je silhouet. Hij weet toch niet dat we hem staan te schaduwen? We staan gewoon op een meisje te wachten dat van de repetitie komt. Nou, staan we allemaal naar hem te loeren. Wat doet hij dan? Ik loop wel even naar mijn fiets. Doe net of ik hem op slot doe. Wat gek dat hij er allemaal in die auto zit. Hij heeft misschien niks met huis te maken. Hij zit wel met zijn hoofd dezelfde kant op. Kunst in die staat zijn alle auto's met de neus dezelfde kant op. Volgens mij is een Indiër, een Japaner of een Chinees. Hij zit wel maar ook stil. Wat ga je doen? Ik leg mijn camera hier neer. Ik maak een opname, doe de opening, hè. Ga je nou fotograferen? Het is pikdonker. Ga je toch niet flitsen? Tijdopname. Gewoon de lens een half minuut ook. Oké, opgelet. Hand weg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Duurt wel lang, zeg. Of belicht je nou niet? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hand voor de lens. Mislukt? Nee, er zal toch wel wat op staan. Ik heb nou een extra spotje op zijn gezicht van die vlam van die aansteker. Wel bewogen, maar ja, we hebben wel vaker een bewogen foto gehad. Ja, we maken een reportage van alles van de voorbereidingen van het eeuwfeest. En we staan nou de deur te fotograferen, waardoor de fanfareleden altijd komen. Ja, ziet u, het zit zo. We fotograferen alles uit het oogpunt van een fanfarelid. Een soort bericht uit de samenleving, weet je. Modern. Stapte dadelijk natuurlijk iemand in dit autootje. En die zegt, sorry hoor dat je zo lang hebt laten wachten. En dan stapt hij in en dan rijden ze vrolijk weg. Er is niks bijzonders aan. Hé, de deur gaat open. Dat is Fok. Victor Fok. Licht uit. Die vent in die wagen beweegt niet. Hij beweegt nog steeds niet. Dat is Victor Fok. Die vent uit de manege waar het paard van mijn zus staat. Licht gaat uit. Dat was het bedlampje. Ah, joh. Kung Fu zit nog steeds als een pilaar. De deur? De deur gaat open. De huisdeur. Daar heb je hem, dat is hem. Hij gaat naar die auto van Fok. Hij pikt die auto van Fok. Gaat hij naartoe? Het is Chinees hoor, geen Japan. Kom erachteraan.
gaan ze. Die Chinezen, die Belg en die Fok hebben dus iets met elkaar te maken. We moeten morgen maar eens gaan rondneuzen bij de manege. Dat kon helemaal niet, joh. Dat was nou... Hé, meneer Kwaarles. Oh, wat kijkt u somber. Ik kijk niet somber, ik ben somber. Jieltje Kwant. Hoe is het met Jieltje Kwant? Uitstekend. Wat hoor ik voor een vreemd verhaal van de jongens Jiel, dat er... Er is telefoon voor je. Oh, geen tijd. Even telefoontje. Geen tijd. Ja, Jules Kwant, met wie? Met wie spreek ik? Meneer Kokkerneel? Vrouwen zijn voor mij een raadsel. Altijd geweest. Neem nou bijvoorbeeld dit geval. Er wordt op ze geschoten. Ze worden van haar naar gemist, maar het vindt ze niet op. De kogel is voorbij, door de kerk, en het gevaar is vergeten. Ik heb haar het pistool laten beschrijven. Die kogel was een geweerkogel. Ja, wat de politie allemaal beweert. Maar ze heeft dat pistool niet goed bekeken. Kijk, als ze dat nou... Oh. Wat is er? Oh, niks. Laat eens wie me belde, die vent van vanochtend. Die Belg, weet je wel, met die revolver op de straatweg. Ja? Wat moest die? Gerard Kokkerneel. Nou, hij vertelde werkelijk een belachelijk verhaal. Zeg, stop eens. De naam. Hoe was de naam? Kokkerneel. Nee. Jawel, Kokkerneel. Een Belgische naam, denk ik. Nee, de voornaam. Zijn voornaam wil ik horen. Oh, Gerard. Ja, Gerard. Gerard. Wat herinneren we ons ook weer aan een zekere Gerard? Daar, hè? Dat is de villa waar vannacht is ingebroken. Weet ik. Mijn vader doet het onderzoek. En daar wordt juffrouw van Kampen, die voor juffrouw de biep deed. Hé, wat gek. Wat is er? Het speeltje is opeens grijs. Komt waarschijnlijk door het licht. Het is een beetje rooiig. Ik zou best eens daar naar binnen willen, zeg. Foto's maken en zo. Hartstikke goed. Hé, blijf nou hier, joh. Wat is er? Het wordt toch niet meer bewaakt? Moet je toch voorzichtig zijn. Hé, kom mee. Daar kunnen we rustig praten. Ja, agent Drak is collega van mijn vader. Nou, die werd opgebeld door het laboratorium, denk ik, van de politie. Dat ze in die rode auto in het Amsterdamse bos resten van verf hebben gevonden. Resten van? Verf. Zie je wel, verf. Hé man, verf. Van schilderijen. Dan heeft het misschien toch iets met elkaar te maken. Nee. Dat is toch een andere auto? Ja, agent Drak zei ook dat hij niet in geloofde. Maar dat was een grijzige auto die Van Kampen gezien had. Maar niet goed, maar ze zag wel dat hij niet rood was. Hé! Wat is er? Ik heb het. Je uniform. Het speldje. Dat zag je daarnet even niet. Ja. Ah, dat komt natuurlijk door die stomme oranje lamp. Ah, precies. Dat komt door die oranje lamp bij de oprit. Je ziet niet dat een rode auto rood is. Hij lijkt grijs of wit. Precies als een oranje afvaldoos in een donkere kamer. Die lijkt ook bijna wit. Dus praten we misschien over één en dezelfde misdaad. En ik moet nou echt naar huis, hoor. Oké, dan gaan we maar. Ah, Annie de Loo, daar ben je. Kom binnen, kind. Was dat erin, hè? Ga even zitten.
Mijn moeder is niet thuis, mijn vader is ook niet thuis. Zeg, wie zou het geweest zijn, denk je? Gewoon een vrouw met een koffertje. Weet je wat spannend zou zijn? Nou, dat zou ik toch waarschijnlijk naar de deur voor, maar... Wat dan? Die vrouw aanspreken zeker? Nee, inbreken. Hè? Ja, in die villa. Kijken. Rondkijken. Zeg, dat onderzoek, dat schiet ook niet erg op. Het onderzoek met die auto, die rode. Hebben ze hem gevonden in het Amsterdamse bos. Maar leeg, geen vingerafdrukken, niks. Alleen wat paardenvijgenpoep aan de wielen. Paardenvijgenpoep aan de wielen. Ja, dat schijnen ze in Amsterdam een aanwijzing te vinden, paardenvijgenpoep aan de wielen. Ik zeg, nou, als we daarvan uit moeten gaan, van wat paardenvijgenpoep, dan kunnen we hier wel aan de gang blijven. Ja. Wordt het bovendien nog zo smerig en laag bij de grondsonderzoek ook, hè? Bel Drak me nog op vanavond. Zijn er schilfers gevonden? Schilfers van olieverf achter in de wagen. Ik zeg, Drak, jij jouw onderzoek en ik het mijne. Laten we de zaken nou niet door elkaar halen als het niet nodig is. Ben ik ook nog voor niks naar Amsterdam geweest? Was die vrouw er helemaal niet? Pap. Wat is dat nou, Akkie? Slaap jij nog niet? Nou, het is nog vroeg. Vroeg? Helemaal niet vroeg. En in mijn tijd was het al verschrikkelijk laat. Jij bent zelf vroeg. Ja, voor de verandering is. Nou, ga nou lekker slapen, hè? Maar ik weet iets voor je. Iets voor je werk. Mooi, dat vertel je me morgen dan wel. Luister nou. Mevrouw van Kampen, hè? In die oprijlijn, daar brandt toch een oranje lantaarn? Nou, weet je hoe rode auto's er bij oranje licht uitzien? Grijs. Vind je het niet goed, hè? Oh, ik ga nou lekker slapen, hè? Hé, kijk. Ah, die fotografering. Fotograferen alle lijsten. Okay. Deze heet Vissers met een net op weg naar huis. Oh, Akkie, dit moet je opsnijden. Een potlood en een boekje. Je denkt ook aan alles, hè? Ook de grote, ik kan wel schatten. Nee, niks. Centimeter van mijn moeder. Weet je wat nou zo goed is, hè? Wat te gek is? Ze zijn binnengekomen met sleutels, jongen. Het is geen inbraak. Het zijn geen inbrekers. Laten we nou eerst die gordijnen dicht doen. Weet je wie dit is? Dat is de tweede vrouw van Beentjes. Beentjes? Ja, die woont hier eigenlijk. Het is een Chinese, zie je dat? Chinezen? De Chinezen van ons. Informatie. Wat is dat?
een nachtbanaan. Ze logeert. Hiernaast? Bij Van Kampen. Je hebt haar wakker gemaakt. Toen heeft ze jou zien spetteren met het licht. Toen heeft ze argwaan gekregen. En daarom staat ze nou midden in de nacht aan te bellen. Jouw schuld. Wat doen we nou? Helemaal niks. Niemand thuis. Ja, dat gelooft ze. Daarom belt ze zeker 80 keer. Wou je open doen? Ja, weinig keuze. Kom. Akkie, in die kast. Ga nou in die kast. Ja, oké, doe maar. Goedendag, mevrouw. Wij zijn van de amateurfotografenvereniging Klik. En we maken een reportage in een donkere villa. De politie moet het maar weten. Daar zijn jullie. Goedenavond, mevrouw. Quarles van Ispen van de Bond van Amateurfotografen door Flitse Contact. U bent zeker een van de buren. De buur. Hebben de deuren u wakker gemaakt? Hebben jullie mevrouw wakker gemaakt? Ik zei nog zo leuk dat jullie toestemming hebben om te fotograferen voor het fotosportblad Klik. Maar denk erom, dat zijn buren. Niet veel, maar maakt de goede vrouw niet wakker. U bent zeker mevrouw Van Kampen, hè? Wat kunnen mensen elkaar toch verkeerd beschrijven? Wie bent u? Wat vindt u van die vrouw? Ben jij dat, Charles? Vooruit, snel. Oom Reinier, het is 3:30. Waar komt u zo laat vandaan? Wat een prachtige nacht, Leonie. Heb je buiten gezien hoe mooi de nacht is om deze tijd van het jaar? Op uw leeftijd, in uw pyjama. Nonsens, ik ben niet oud. Ik ben vief en jeugdig van aard. Oh, zeg, met wie sprak u eigenlijk? Ik hoorde u praten. Oh, met mezelf. Ik zei een kort gedicht van Ada Blom. Morgengloeien. Het schoot me te binnen op de mat. Nou, wel te rusten. Bonne nuit. Dag, mam. Uit? Waarin nou weer? Afspraakje. Nou, niemand is thuis. Charles komt pas over een 1/2 uur. U gaat straks weg. Nou ja, ik heb genoeg comitéwerk, maar... Zeg, opa. Heb ik u al verteld dat Wilbur nou eindelijk weet wat hij steeds vergat te vertellen? Vergat te vertellen? Wat vergat hij te vertellen? Waar en wanneer? Van het afgeluisterde gesprek nog. Klein detail, maar... Het zijn de kleine details die aantikken. Ja, een klok. Een klok? Een klok in een van de 2 vertrekken. Of in de ruimte van die ene man, of van die ander die gebeld werd. Dus van waar die man elkaar belde, er sloeg een klok. Tijdens het gesprek. Wat interessant. Het is iets heel normaals voor een klok natuurlijk op de slag. Nee, luister nou. Wilbur, die belde om 10:30. Maar hij hoorde 10 of 11 slagen. Maar bij de halfuren slaat de klok maar 1 keer. Dus, de klok liep een half uur voor of achter. Een half uur voor of achter. Hij loopt een half uur voor. Wilbur? Ja, het is natuurlijk toch moeilijk, hè, dat te herkennen. Hij loopt in ieder geval dat half uur verkeerd. Ja, het is hem. Het is die klok die ik heb gehoord toen die 2 mannen telefoneerden. Dus. Eentje van die 2 stond hier binnen. Dag mevrouw. Zwaan van de Rijkspolitie. Heb ik het genoegen met mevrouw Annie de Loo te spreken? Ja. Dan heb ik u eindelijk gevonden. Ik ben er een paar keer voor naar Amsterdam geweest. Gisteren, vandaag en dan zit u hier, vlakbij.
Nou ja, zo is het leven, hè. Komt u binnen? Ja, graag. Heb je alle kaartjes in de goede vakjes gedaan? Nee, ik hoop het voor je, Ada. Ik moet er niet aan denken dat ik dit iedere dag zou moeten doen. Wacht, hier ligt er nog eentje. Oh, Ada, wat een ordelijke geest heb je. Wat merk ik er gelukkig weinig van. Al mijn secretaresses hebben een ordelijke geest en bij hun merk ik het wel. Ik ben helemaal niet ordelijk. Ik ben zelfs heel vergeetachtig. Vannacht ben ik in het pension de verkeerde kamer binnengegaan. 1:15 was het, ja, toen ik naar bed ging. En toen ben ik bovenop meneer Cockerneel gaan zitten in het donker. Ada, ik min je er des te meer om. Meneer Cockerneel, Ada. Zei je meneer Cockerneel? Met een plof. Hij gilde het uit. Het was ook zijn maag. Gerard Cockerneel? Dat weet ik niet. Ik heb alleen maar even op hem gezeten en hij sliep natuurlijk vast. Ik ben zo geschrokken. Ik ben zijn kamer uitgevlucht. Wat moet hij wel gedacht hebben? Ik, midden in de nacht. Een Belg? Oh, dat weet ik niet. Dat kan wel, ja. In jouw pension, Ada? Hoe lang zit die man daar al? Wat weet je van hem af? Niets. Een week, misschien. Ja, een week. Ik weet niet eens of hij nog wel blijft. Hij zit op de kamer van de onvaste gasten. Hoezo? Ik zou graag iets meer van die man willen weten, Ada. Wil jij me daarbij helpen? Ja hoor. Wat wil je over hem weten? Alles, Ada. Voorlopig alles. Meneer Cockerneel, bent u daar? Hij is er niet meer. Of tenminste, zo lijkt het. Er hangen geen kleren meer in de kast. Het bed is afgenomen. Maar hij is of net vertrokken, of hij is er nog. Hoe kom je daarbij? Er smeulde een sigaret in zijn asbak. Je bent daar binnen geweest? Je bent echt zijn kamer binnengedrongen? Ja, als hij er niet was, was dat toch niet gevaarlijk? Ja, maar hij had er wel kunnen zijn. In elk geval, is goed afgelopen. Auto staat er niet. Volgens mij parkeert hij hem altijd daar. Maar hij is er niet. Doen we nou? Wachten tot hij terugkomt. Of tot die Belg terugkomt misschien. Waar woont die Victor? Die woont erboven. Hij moet er wel akkie om 3:30 van de tamboeren halen. Tuurlijk. Hé, zullen we eens dichterbij gaan kijken? We kunnen niet weer inbreken hoor, dat kan echt niet. Opa zei het ook, je kan het niet maken, dat is inbreuk op privéleven. We kunnen toch wel gewoon om een houten huisje heen lopen? Kijk, daar is nog wat verbrand. Zou dat schilderslinnen zijn? Veel te veel fantasie, jongen. Nou, laten we nog gaan. We hebben gezien waarvoor we gekomen zijn. Geen auto. Kom weg. Dat is geen spoorauto. We kunnen niet zomaar achter vandaag springen. Het zou een raar gezicht zijn. Weet je wat ik denk? Ja, het is een veeauto. Hou je gedekt. En? Is alles oké? Ja, alles is oké. Wat kom je doen? Nou,
Er is iets niet prima. Dan zou ik graag weten wat ze tegen elkaar zeggen. Ja. Natuurlijk, kom mee. Die kerel hadden we niet moeten hebben. Het is een uitgekokte rotzak. En een gangster ook nog. Hij schiet nog in. Hè? Wat is het? Wat heb je? Hè? Wat is het? Wat er dus eigenlijk aan de hand is dat... ja, wat ik nou wil zeggen is dat het er eigenlijk allemaal heel anders had moeten gebeuren, ja. Nou? We deden niks. Ik wou het vragen over mijn pony. U was er niet, u was weg. Toen hebben we gewacht. Zo arresteerden ze hier achter de keet bij die doofnetel en... hoe heet zo'n stom beest ook weer? Een vlinder, een bruine. En hij fotografeert, macro, van dichtbij. Nou, en toen zaten we weer gehurkt achter die keet. Wat wou je vragen? Huh? Over je pony? Ik wou vragen hoeveel het kost om hem hier te zetten. Geen plaats. Ik dacht dat pony's... Geen plaats. Dacht het. Wie bestaat hier toch ook? Quibus? Ja, van mijn zus. Jules Kwant? Heeft je zusje gestuurd? Nee, ik kwam van mijn pony. Zeg, hoe gaat het met Jules? Heeft u die lekkere auto nog? Hoezo? Nou, het is zo'n lekkere slee. Jules zegt het ook wel eens. Mooie kar. Nou, dat goed aan je zus. Zeg maar dat ik zo gauw ik kan de rest kom halen voor een ritje. Wat was er nou met de gang? Nou, kom mee naar binnen, want ik ben blij als ik zit. Doe dit werk straks maar. Oké. Hij kan ieder moment komen, hoor, meneer Kokkeneel. U moet beslist blijven wachten. Kijk, Just, dan heb ik iets voor u te lezen. Alsjeblieft. Ja, ik heb zo vaak tegen hem gezegd deze week... meneer Kokkeneel, u moet beslist eens langskomen bij de leeszaal. Ik heb vast wel iets dat u zal interesseren. Oh, kijk, de vier Daltons is heel enig. Wat, u hebt hem niet in het pension getroffen? Nee. Maar hij komt vast hier langs, hoor, vanmiddag. Dat heeft hij u zeker gezegd, hè, dat ding. Hier. Wat is dat? Wat doet u? Dat mag niet. Dat is van de leeszaal. Dat is mooi, ja. Ja, dat rapport ook, dat is mooi en goed. Maar hoe komt nou die rode auto uit Runkum in het Amsterdamse bos? Wat? Paardenvijgen? Hè? Ja, ik heb hier iets gelezen over paardenstront. Ja, moet je luisteren, Zwaan. Zoiets moet nou in het vervolg in zo'n rapport eens wat netter worden geformuleerd, hè? Oh, heb jij het niet geschreven? Nou ja, de paardenpoep, nee, paardendrollen, paardenvlots. Nee, vlots zijn koeien, dat is ook, het is allemaal niks. Paardenuitwerpselen. Dat is de term, Zwaan. Paardenuitwerpselen. Ja. Hè? Hoe dat aan die wielen komt, ja. Nou ja, goed, dat is een spoor. Ja, daar wil ik in komen.
Op de E10, op de snelweg, schijnt er tegenwoordig niet zoveel paarden meer, hè? Nee, dat zou dus wijzen op de binnenwegen of op het Amsterdamse bos zelf, niet? Geïnformeerd naar de Belg Cockerneel. Maar Ada, waarom komen ze bij jou in de bibliotheek in Runkum informeren naar jouw wildvreemde Belg? En waarom zeg je dat je hem niet ogenblik verwacht? Ik wou zo graag dat ze bleven tot jij kwam. Want ik wist dat je zou komen. En als je dan kwam, dan zag je ze. Kijk eens wat ze achtergelaten hebben. De Vier Daltons, heb ik dat niet eens gelezen op de kamer van Aristides? Nee, dat gekrabbel. Ja, maar een merkwaardige boodschap, hè? Hoe krijgen we dat zo 1, 2, 3 vertaald? Ik heb een kopieerapparaat. Ik kan het kopiëren. En dan geven we het origineel aan mevrouw Fok. En dan vragen we haar waar Cockerneel is. Ga nu, Ada. Ga nu. Wat is dat? Kijk, Ada, als al het water uit deze bak is weggelopen en deze is verschenen als koffie, dan valt de druk van deze plaat weg. Dan begint hij te spelen en dan hoor je een muziekje. Hoor niks. 3 tellen. Wat enig. Wacht, ik ga meteen even achterom. Achterom? Ja, bij mevrouw Fok. Ik ben zo blij met je koffiepiano. Ik haal meteen wat bonen. Gemalen, Ada, gemalen. Van meneer Cockerneel? Van wie heb u dat? 4 heren. Die kwamen naar hem informeren in de bibliotheek. In de biep? Maar dan komt meneer Cockerneel toch nooit? Komt hij er dan? Zo'n tijdelijke logier? Nee. Ja, hij is vertrokken. Als hij nog eens belt. Maar hoe geef je dat nou door? Wat staat daar? Dat is Indisch, niet? Indisch schrift? Chinees. Oh, Chinees. Aristides. Ken jij het Mahjongspel? Mahjongspel? Hoe heeft u dat gekocht? Ja, het is gemaakt van plastic en het wordt verkocht voor een ivoren prijs. Maar ken je het? Nee, maar er staan toch spelregels in? In slecht vertaald Duits, ja. Een meet in Hongkong. Ik geloof niet dat je het met z'n tweeën speelt. Ik wil het niet spelen. Ik wil bekijken of het mij helpt bij mijn cursus Chinees. Chinees? Ja. Kijk, ik zoek deze tekens. Die krassen? Ja, die krassen, dat zijn Chinese karakters. Gemaakt met een 20e-eeuwse bolpen. Maar daar staat een cultuur van 10.000 jaar achter. Het is een boodschap die ik langzaam aan het ontcijferen ben. Het onderste teken is draak. Rode draak uit het Mahjongspel. En dat is haven? En die erboven is bloem? Leren jullie tegenwoordig Chinees? Is dat iets nieuws van de mammoetwet in plaats van Latijn en Grieks? Nee, dit weet ik toevallig. Er was een Chinees restaurant vlak bij de kostschool vroeger en dat heette zo. Daar haalden we altijd lumpia's en die aten we dan op de slaapsel op. Dat was wel lekker. Hoe heette dat? Havenbloem? Havenbloem. Bloemenhaven. Hongkong. Dus iedereen kan achterom in de leeszaal komen. Iedereen die in het pension zit. Dus ook Cockerneel. En de Chinezen. Dat klopt. Die vroegen naar hem in de leeszaal. Dus Cockerneel heeft iets te maken in de leeszaal en de Chinezen die weten dat. Dat zijn Hongkong-Chinezen. Dus die Belg is natuurlijk met Victor's Wok wagen naar Schiphol gegaan. Begrijpt u niet, opa? Die heeft het land verlaten. En natuurlijk richting Hongkong moeten bellen, opa, naar Schiphol of er eergisteravond een vlucht Hongkong was met een Belg aan boord. En je vergist je. Cockerneel is niet naar Hongkong. Of waarheen dan ook. 10-1 zit hij op de zolder van het pension. Hij verstopt zich. Als Ada zich niet vergist. Suzette? Ja, gesprek met men. Ik moet zachtjes spreken. Die splijtoog hebben we gevonden. Ik moet er vandoor.
Ja, ze hebben me vanavond de grazen genomen. Nee. Ik noteer niks. Maar ik moet er vandoor van de nacht nog. Ze hebben in de taart gegeven dat morgen de dag wordt om het goud terug te geven. Maar dat doe ik niet. Over mijn lijk. Ik haal het op waar ik het verborgen heb. Wat? Ik hou vandaag nog. En dan ben ik er vandoor voor de nachtend. Nee, je kan niet mee. Dacht jij ook dat je iets hoorde, Renier? Ik? Ja, een tweede deur. Vlak voor ik deze deur openduwde, een andere deur. Wacht. Vergrendeld? Ik heb niets gehoord. Ik ook niet. Nee, ik ook niet. Nou, we beginnen met rek voor rek achter de boeken te kijken. Alsjeblieft, alles wel weer heel goed. Geen boek gaat van zijn plaats. Systeem. Nou, hier ligt ook niks hoor. Is er ook niet een luik onder de vloer of zo? Hè? Nee. Achter de boeken zou in elk van deze rekken zo'n opgerold doek kunnen liggen. Kijk naar waar de meeste stof ligt op de boeken. Ik geloof het handig is als je daarmee begint. Nou kijk, als mensen hier iets willen verbergen, nou iets zouden verbergen, dan doen ze het natuurlijk op een plek waar je aan de boeken kan zien dat er weinig uit de kast gepakt worden. Dus ligt er meer stof op dan ergens anders. Jawel, maar als ze eraan geweest zijn, dan is het stof misschien. Juist. Dit is ook stoffige rijen met opeens een heel schoon stuk. Zoals dit bijvoorbeeld. Zie je daar wat, Akkie? Nee. Er ligt hier ijzer. IJzeren staaf. Nee, we zoeken nou antieke schilderijen. Kom. En wat is dit dan? We zoeken schilderijen. Ja, maar dit is ook leuk. Of is dat soms van jou, Ada? Nee. Wat is dat? Zuiver goud. Quarles van Ispen! Meneer Quarles van Ispen! Geen tijd! Geen tijd, meneer Quarles. Wat zegt u? Goud? Geen tijd voor goud en geen tijd voor niks, meneer Quarles van Ispen. De politie slaapt, meneer van Ispen. Nou, wat zei adjudant Muller, opa? Oom Renier Aristides. Wat zei hij? In de bibliotheek? Ada Blom? Nu? Wat doet ze daar zo laat? Ik hoorde er meer dan één. Er is een vent bij, die oude Quarles. En wat kinderen. Kinderen? En je had nog niet gekeken? Ja, ik zocht net. Ja, maar je weet toch waar het is? Ja. Je weet het toch? Achter de encyclopedie, ja. Maar er staan er meer. En ik had het licht niet aan. Gelukkig maar. Maar we weten toch precies achter welke? Het zijn die planken op de boeken die ik jou heb gewezen. Ik heb zelf gezien dat hij erachter legde. Ja, wat wou je ermee? Wou je het jatten? Dat is van hem. En jat niks van hem, want dat is het laatste wat je doet, weet je. Het laatste. Het is een moordenaar. Er ligt daar toch voor honderdduizenden aan goud. En het is niet eens van hem, want hij heeft het van die Chinezen gejat. En die jagen hem op en die krijgen hem te pakken. Is vandaag niet en is het morgen wel. Nou, en dan is het goud ook weg. Ja, maar wat wil je dan nog? We hebben toch genoeg niet? Ben je niet tevreden? Tevreden? Oh, Guido, kijk eens wie we er hebben. Daar is Ada. Nou, en hoe was het? Hoe bevalt de Tripolux? Wat? De Tripolux. Het koffieschenkapparaat met de eenmalige opschenk. Oh nee, ik vind het toch zo'n gentleman van een heer, hè, die meneer Quarles. Oh, en een Don Juan. Oh, Dick Volk, mijn man, het was een Don Juan, maar zoals hij. Nou. En hij is zo beschaafd, hè. Dat is het eerste wat je hem aanspreekt. Echt waar. En hebt u nou weer thuis gebracht? Met de wagen? Ja, het is al wat laat.
Ja, natuurlijk. Groot gelijk, hoor. U werkt nou zeker ook niet meer 's avonds in de biep, hm? Nee, dat is afgelopen. Tja. Wel rusten, hoor. En droomt u maar lekker. Hè? Zo, en dan is er koffie. Ik kom de nacht wel door. Oh, Renier, ben jij het? Ja, ze komt eraan, denk ik. Ze is net weg. Ja. Voorzichtig, hoor. Renier. Oh, Renier. Neem me toch op. Gerard! Gerard, ik... Ja? Het is nog een laat bezoek voor de bibliotheek, zeg. En ik hoorde de telefoon ook. Moest je die niet opnemen, mevrouw Fok? Wat kom je hier nou doen? Alles is toch weg? Er staat hier toch niks meer? Niks meer voor jou, maar voor mij staat er nog wat. Ja, maar... Wat zoek je hier dan, Gerard? Ik? Dat vraag ik aan u. Ik? Ja. Wat ik hier kwam doen? Niks. Ik hoorde de telefoon. Ja, je waart in pension Fok. Je hoorde de telefoon en je kwam naar hier. Dat is verder weg, hè? Nee. Oh, je kwam hier en je hoorde de telefoon. Ja, Ja. Je kwam hier om mijn boek te halen? Voor het slapen gaan? Wel, nee. Ik moest gewoon even... Ik dacht dat er misschien wat was. Blijven liggen, dat er wat vergeten was. Dat is er niet. En jij zelf, Kokerneel? Ik? Ja, wat kom jij hier doen? Er staat hier een trap. Heb je die er neergezet? Moest je toevallig kijken in de kast of er wat stond? Hè? Toevallig? Ja, boeken? Ik zal eens kijken wat er nog op boeken staat, mevrouw Fok. Encyclopedie, de M van Mammon. En noodweer.
Nou, Paul, en daar rotwaard dat gedesaard. Waar heb je het? Ik heb het niet. Wat heb je niet? Nou, ik heb het echt niet. Dan weet waar ik het over heb. Nee, ik heb het niet. Wat heb je dan niet? Ik heb het niet. Het goud. Guido. Nee. Guido, is hij dood? Je hebt veel te hard geslagen. Stommeling, grote stommeling dat je ook bent. Waarom moest je nou zo nodig? Kijk nou, is hij dood? Weet ik veel. Licht uit. Ja. Licht uit! Ja. Is hij dood? Wat moeten we nou doen? Alles was... Wat er verpest is door jou verpest. Alles ging goed, alles ging prima. Wat moet je met die poen van hem? Ach, ik doe het allemaal voor jou. Hij moet hier weg. Is hij nou Nee, dood? natuurlijk is hij hier dood. Ik kan hem niet tillen. Verdomme. Ik ga Victor halen, die moet maar even. Nee, niet maar alleen laten met hem hier. Dan ga jij dan Victor halen, dan blijf ik wel bij. Nee, geen sprake van. Hij moet weg. Hij moet nou dadelijk weg. Zijn nou toch eens voor dat er iemand komt? Nee, hij moet nu weg. Nu. Nou, we doen het samen. We dragen hem samen. Ja. Zo, hè? We slepen hem naar achter, naar het pension. Daar zien we wel weer verder. Zo. Beetje naar links. Hè? Zo. Ja. Maar als hij nou doodgaat, wat doen we dan? Ga niet dood, mens. Ik hou niet langer alleen. Allee, doe die deur open en haal Victor dan toch maar. Ja. Wat is dat? De Dripolux 17. Koffie? Koffie? Pap, Wat krijgen we nou, Akkie? paardenpoep, pap. Wat? Ja, ik lig in bed en opeens weet ik hoe die poep aan de wielen komt. Van die auto in het Amsterdamse bos. Als ze niet wil praten, ook goed. We hebben nog geen tijd meer. Vooruit, mensen, waar laten we hem? In de gangkast. Zo, schiet op, we moeten nog terug. Het is verdomme al licht. En Kokkeneel ligt daarachter nog te creperen. En daarna moeten we als de donder naar Zwartjes. Ga jij alvast, ik neem de deken wel met me mee. Ja, nou, wat moeten we nou doen? Berg die oude vent hier weg. Berg die oude vent weg! En daarmee basta, Zwaan. Dat was je collega Zwaan. Vanuit zijn bed. Oh, die man doet ook zijn best. Ja, maar dat verhaal dat had hij me ook morgen kunnen vertellen. Een veewagen met open deuren. Dan een rode auto die naar binnen rijdt. Met inbrekers. Jazeker, meneer Zwaan. En dan hup, over de E10 naar Amsterdam zeker. Televisiekoek. Ik heet nog altijd Mudde en geen Columbo. Mudde vond je verhaal niet belangrijk, hè? Nee. Ik zou nog veel meer kunnen vertellen. Er is een heleboel wat jij niet weet en wij wel. Wij? Wie zijn wij? Nou, Wilbur Kwant, Aristides Quarles en ik. Q en Q en S. Eerst ben ik dan. Zullen we proberen nog een uurtje te gaan slapen, Akkie? Moet je kijken, het is al dag geworden. Er is vannacht goud gevonden. Waar? In de bibliotheek van juffrouw Ada. Achter de boeken. En juffrouw Ada wist niet waar het vandaan kwam. Nou, toen heeft opa de politie gebeld. Maar Mudde zei natuurlijk een barst of zo. Ik dacht dat jij op toneelrepetitie zat. Nou, we denken dat het allemaal met die goudsmokkel te maken heeft. Zo? Dat klopt mooi, want daar ben jij mee bezig, hè? Jij hebt goed opgelet aan tafel, hè? Want er zijn Chinezen zo in deze zaak betrokken. Snap je me een beetje? Wat moet ik nog meer vertellen? Hoe lang duurt het voordat jij aangekleed bent, Akkie? Nou, ik ben net wat sneller dan jij. Dat zullen we zien. 1, 2, 3. Zo. Zo, oké. 1, 2, 2.
Zwartjes! Jij blijft vannacht hier bij hem. Nou, en jullie dan? Wij halen die schilderij door Zwartjes daar naar jou. En dan? En dan? Wegwezen! Wegwezen? Waar naartoe? Het land uit, waar wou je anders heen? Veewagen. Nou, we hebben u vannacht opgebeld dat we goud gevonden hebben, maar ja, toen wilde u niet. Ja, maar hoe zit het nou met meneer Kwarrels van Ispen? Ja, dat is namelijk ook een punt. Die wordt vermist. Hij heeft juffrouw Ada naar huis gebracht en ik Hakkie. En juffrouw Ada heeft ons opgebeld. Nou, net. Wij denken aan goudsmokkel. De schilderijendiefstal en die schietpartij en die zaak in Kongs, allemaal hetzelfde. En die oranje lamp die ervoor zorgt dat die auto grijs wordt en... Akkie. Altijd als je de politie nodig hebt, zijn ze er niet. Adjudant. Chinezen. 4 Chinezen. Oh nee. Ze komen hierheen. Hallo. Een of andere juffrouw die roept Chinezen. Juffrouw Ada? We moeten ogenblikkelijk naar het pension. Wat? Nee, jullie niet. Wat nou? Gevaarlijk. Wat nou? Wat is dat nou? Kom mee. Hangen! Hangen! Ha! Niertje. Mevrouw Fox zit boven bij meneer Kokkerneel. Ik weet niet wat er met hem is. Maar er zijn Chinezen in huis. Ada, ik doorzie alles. Oh, maar ze zijn nu boven. Ze halen hem. Nou, dat zou zijn verdiende loon zijn, Ada. Hij heeft 2 agenten neergeknald in koelen bloeden. Nee hoor, dat wil ik niet. Will you please leave my hand los? Nou, you're not in your home here. Leave my hand los. Zijn. Nou, politie, staan! Zwaan, doorzoek het hele huis. We moeten die oude Kwarrels vinden. Kom maar. Zeur niet, Mudde. Er is nog een hoop te doen. We waren wel degelijk op het goede spoor. Alles is nu volkomen duidelijk. De gebroeders Fok hebben de inbraak gepleegd in Villa Weentjes. En als we vlug zijn, dan kunnen we de inbrekers betrappen terwijl ze de schilderijen opnieuw ontvreemden. Maar waar zitten die schilderijen dan?
Zonde en jammer. Het was een prachtig plan. Ze hadden zo naar Amerika kunnen meegaan. De douane had ernaar getaald. We moeten voortdurend over de grens stellen. Wat is dat hier? Oh! Zo, die ligt dood. Zo, kom ja, verder. Dan gaan ze weer naar Zwartjes. Maak de fiets niet zo hard, ik heb Akkie achterop. Ja, dan moet je me niet willen trouwen, hè? Wat gaan we met Zwartjes doen? In het orgel. Simpel mudden. De schilderijen konden gratis de grens over. De douane gaat niet in antieke orgelpijpen neuzen. En de Amerikaan die het koopt zal wel een goede bekende van de gebroeders Fox zijn. Meneer Zwaan, hierna rechts. Hoe laat is het? 6:30. Tijd voor mijn eerste pil. Ja. Verdomme! Wegwezen! Nee, niet die kant op. Daarheen, de achterdeur. Oh, politie! Hé, lopen er eens. Het zijn de poppen daar. Apropos mudden, als je toevallig morgen op zo'n 60.000 gulden aan goud staat verzoekt, dan zeg je het maar. Geen tijd! Hij blijft geen tijd hebben. Snap je nog? Gooi met het spul. Voor het mooie rot, jongens. Opzij! Wat rot op je? Vuile stinkers! Pas op, politie! Rennen, sportief! Ja, jongens, komt er maar uit. Achteruit, jongens. Drak. Ja, hou me de ruimte. Nou, wat dacht je? Moeten wij misschien meegaan om hier of daar iets te verduidelijken? Ja, maar misschien. Misschien, ach, toch. Ja, die jongens daar ook maar. Er zijn nog vragen. Dat wil ik zeggen. Ik heb ook nog te vragen. Mond dicht. Vertelt u dan maar eens, hoe zit het eigenlijk met dat kettingje van juffrouw de Loo? Oh, van Annie. Annie is mijn vriendin, ziet u, adjudant. En zij heeft het misschien wel verloren in de leeszaal of zo. Of misschien in mijn pension toen ze mij daar bezocht. En op die manier heeft mevrouw Fok het gekregen. Het is allemaal zo zonneklaar, Mudde. Even piekeren en je geest wordt verlicht. Je hebt er nou alle tijd voor. De politie zal het allemaal wel uitzoeken. Wat een veilig gevoel. Ada, geef mij Mozart eens. Alles is voorbij. Kom jongens. Ja. Als er één ding is waar ik nu boos op word, dan is het muziek van de fanfare. Waarom nou, Renier? Doet me denken aan Mudde. De man loopt bij het erecomité glimmend in de zomerzon en voelt zich toegejuicht. Nou, laat hem toch strijken met die. Dat zijn we toch gewend? Dat deden we vorig jaar ook zo. En mijn vader krijgt opslag. En de Gaal heeft een orgel. Met één verbogen pijp. Ada, ik heb een ernstig verzoek aan je. Ja? Zou jij met mij roomsoezen willen gaan eten op de Honingbongert?